Even wat verder hebben eenheden van de 28e Mechanisaire Brigade haar panzervoertuigen al in stelling gebracht. En kunnen ze elk moment ook in de actie. Geweld is daarbij net uitsletten. Zal het ministerie van Veiligheid en Justitie jeder het al weten. Nee, Tobieltje. Ja, maar Denise. Nee. Dit ken het. Ze matten eruit. Waar? De oren. Dit is allemaal mijn schuld. Denise. Ik bleef hier en ik liet het net los. Denise. Nee. Lionel, nee! Sis, nee! Jongens. Eruit, keine boeten in jou, je moer. Wacht. Zo. Heid! Nee, niks. Jongens. Luister goed. Ik ga een paar minuten krijgen om meer te praten. Maar hoe wist hij dat wij... Het is al live op het nice. Ik heb juist in je het wat voor Lionel besloten. Ja, klootzak hem. Ja. Er is nog een happening. Lionel die had onderzoek zitten. En dat wordt op zwier onrekenen. En daarom had er geen kans op een verblijfsvergunning. Ja, maar wat zullen jou doen? Dus, luister je, wat wij nou dwaan moeten, is aantonen dat ze toch heel dan het onderzoek zitten naast. Wat? En daar kon je hem squalla bij helpen. Dat? Ze konden een verklaring aanlezen, dat is ziek geweest. En die plegen ze in hek. En die onderzoekadres Dat doe je een vakantiehuisje van een dokter. Exact. En nou met heen en weer en bellen en hier en daar mails, handtekeningen en dit soort dingen. Konden wij dus aantonen dat ze net onderzoek zitten hast. Maar dat is ziek geweest en dat is mijn werk geweest en dat betekent. Dat er bleef ik in. Dat er op nice situaties zo'n werk in. En omdat een veromkeer naar het diner nog net onder water is de kans op een verblijfsvergunning heel erg groot. En nou? Druut, zo gauw mogelijk en een verklaring aanlezen dat het je doel wie alleen nog om aandacht te vregen, maar dat je hem nou officieel de wet respecteren zult. Zijn we dan geen losers? Het is losers die doen domme dingen. Je mag toch zoveel bereikt. Je mag toch zoveel volk ook krijgen. Dan nooit hebben we zich zo serieus inzet voor oren mensen. Je mag hebben een opkomst van je vrienden, voor asielzoekers, geen oorjacht. Je bent een winnaars. Je hebt geen grutskap op jezelf wijzen. En Heid? Denise, vroeger wie ik misschien in Heid was bij opzicht. Maar ja, dat is al lang voorbij. Die tijd is voorbij en ik heb het verknoeid. Ik bedoel. Maar ik denk dat Stoon nou meer wie zijn grote dochter bent. Neem zo'n grutskap die weer. En moeten we eens oorjaan? Komen we dan in de gevangenis? Nou, er zal absoluut een straf komen, maar dat valt nog wel mooi, maar dat het hier uit de klauw reed, jongens. Dan wordt die straf volle groter. En als je deden vallen dat bestolen, ben je hem alle hier verantwoordelijk. En dan overloopt het alleen nog een werkstraf. Bus helemaal, ja. Ik denk dat we het waan matten. En wij helpen je. En dat hadden wij alle jaar dienen voor hem. Voor Lionel Machava. Lionel Machava is een alleenstaande minderjarige vluchteling. Een AMV. Hij wennet hier al 10 jaar en kent zijn eigen land al haast net eens meer. Wij vinden dat zulke mensen net weer omstuur worden maaien, maar hier blijven maar te kennen. En dat geldt net alleen nog voor Lionel, maar voor alle AMV's. Daar willen wij aandacht voor vregen en daarom hebben we dit dien. Ik wil er graag bij zeggen dat wij goed behandelen binnen in de bus. Ze hebben ons vasthouden, maar net zeer dien. Er zijn geen slachtoffers van en dat komt omdat ze goed op ons past hebben. Daarom willen wij als gevangenen Jim en weten laten dat wij dit een goede actie vinden. Wij wisten het van tevoren net, maar wij zijn het heel en al eens met het doel van deze kaping. Het is goed dat er aandacht komt. Gelul. Al je gelul, ze liegen. Ze hebben u slaan, ze hebben driegen. Hij heeft het toch zelf verkeerd, of net om je heen? Nou En dan moet is er nou klaar. iets Baas, zeggen, nou is dat hebben we klaar. ook Nee, we het hadden het je net goed sinds een weten. kistje zes was nou is klaar. Ja?
Nou, Sabine ook weer op in dochter. Dat is misschien een beetje jaloers, omdat ze voor hem kiezen net voor mij. Heid. Zorg het dan meneer eens rekken, dat hindert ik helemaal niks. Ik zeg hier niks, ik ben gruts dat ze voor hem kiest en net voor zijn jonge tijd. En nou waarom dan die plak dan? Hup. Dat is toch met deze? Dat is toch wel zo. Ja, stoppen interviews. Dames worden geen vragen meer gesteld. Nog een man of.